op een ludieke manier, een plezante manier. Ik ging het eerst niet doen, omdat ik een beetje podiumvrees heb, maar ik dacht van waarom niet eigenlijk. Hè? Hij had dat niet voor mij. Spannend. Ja, dan ben ik gewoon heel benieuwd hoe hij mij weer gaat verrassen. Het is een mini-concertje voor u dat ik geef. Jij durft nou wel. In het leven moet je eens durven uit je comfortzone stappen, zeg ik altijd. Ik heb het een paar keer laten horen aan andere mensen en die vonden het uiteindelijk wel goed. Dus. Ik kan herinneren dat ze het ook een beetje awkward vond. Maar ja, uiteindelijk ben ik er gewoon voor gegaan eigenlijk. Mocht ook dansen of meezingen of... Nee? Gewoon kijken of wat? Ik ga gewoon kijken. Oké. Okay. Ik sta daar dan in die living waar ik de eerste keer kom. En ja, die begint gewoon een liedje te zingen. Oké, okay, here we go. Een blonde, knappe dame uit het Limburg is waarover dit lied gaat. Oh, Django. Een dochter van een voetbalster die slaat haar ballen één voor één wel raak. Maar nu is het toch wel tijd geworden voor een spel met 40 Love. Een charmante man met brains and looks vol liefdevolle knuffels en hot stuff. Sorry. Ja, elke kleisters is haar naam. Als bachelorette wordt het wat eenzaam. Hierbij bied ik mij spontaan aan. En word misschien haar vent. En word misschien haar vent. Goed gedaan. Ja. Zo tof. Ja. Allee? Ja, ik zeg, ik ga het toch eens laten horen. Dat je durft? Ja. Dat is maar... echt gedurfd gewoon. Ja. Ik zou dat echt nooit durven. Dat is toch plezant? En... Ja, het is plezant. Het is, ja. Goed gedaan, Django. Oké, merci. Dat heeft nog nooit iemand voor mij gedaan, dus... Nee? Oké, voilà. Dat is ook best een beetje ongemakkelijk. Maar bij hem is dat gewoon geweldig, omdat...